niks van, hè? Ja. Rode vlag, daar moeten we oppassen. Dat is een militaire oefenterrein. Het zal toch niet weer, hè? Dat de Duitsers Tungelrooi binnen zijn gevallen, hè? Voorzicht. Nou, het Franse leger is er volgens mij ook bij. En ze zien op de Schelter, zien ze bij gebrek aan tanks misschien. Hallo? Hoi. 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 Ben jij de soldaat die hier woont? Ja. Oké. Heb je dit allemaal zelf gebouwd? Ja. Ha, wat cool. Is er nog iemand anders thuis dan jij? Ja. Is er een van je ouders misschien? Mam. Ja, hallo. Hé man, Hoi. wij maakten ons zorgen. Waarover? Nou, over het feit dat er wellicht een inval was geweest hier in Tungelrooi. Ja, dan moet je aan hem... Want we Hij dachten, verdedigt zich hier heel goed, ja. wij dachten eerst aan het Duitse leger, omdat er een bord staat voorzicht. Maar, Oh ja, dat wordt. en ja, dat bord, hè, daar staat voorzicht op en hier Ja. staat entree interdit. Dus ja, verboden binnen te komen. Ja. Ja. Hoe oud ben jij? 11. 11. En hoe heet je? Wico. Nog een keer? Wico. Wico. Ja. Hoe schrijf je dat? W-I-C-O. Oké. Oh, die kende ik nog niet. Hoe heet uw moeder? Sorry, dat is een logeetje. Die weet niet waar die op moet reageren. Ik heet Annie. Sorry? Annie. Annie. Ja, het hondje blaft er even doorheen. Annie, waarom de naam Wico? Ja, waarom de naam Wico? Ja, dat is 11 jaar geleden, hè? Toen zat u... Vonden we gewoon een leuke naam. We hadden geen naam. Hij is te vroeg geboren. Dus we hadden allerlei andere variaties, maar die vonden we niet mooi bij de achternaam klinken. Oké. En ja, dan is het Wico geworden. Oké. Op weg naar het gemeentehuis voor de inschrijving heb ik mijn man nog gebeld. Ik ben niet tevreden met de naam. Het moet vrolijker klinken. Ja, Toen Wico waren we het eens. is vrolijk. De achternaam is Wip, dus Wico Wip klinkt goed. Wico Wip. Wat vind je er zelf van Wico? Mooie naam. Ja, want die heeft bijna niemand. Klopt. Ja. Helemaal leuk. Hey, en heb je nog broertjes of zusjes? Ja. Hoeveel? 2. 2. Ben jij de oudste? Nee, de jongste. Oh, de jongste. En waar is de rest dan? Eentje is 23 en is al uit huis. En eentje is... Diede is fietsen in Engeland alleen. Die is 20. Fietsvakantie. Oké. Dat is ook zo'n bouwer en die wou met zijn 11e al alleen gaan fietsen. Op vakantie. En 9 jaar later is het dan zover? Ja, hij heeft al eerder ook gedaan, maar eerst met vrienden, maar hij wou toch alleen. Oké. Ah, cool. Hoe lang en wat juist, dat weten we niet. Ja, als het geld op is, dan zal hij waarschijnlijk wel terugkomen. Maar verzint hij ook wel iets op. Ja? Wow. Zijn alle kinderen dan zo van buitenleven en avonturierlijk? Ja. Daarom wonen we ook in een dorp, hebben we ook bewust voor gekozen. Oké. We hebben hier de beek, daar spelen ze regelmatig in het bos. Dus ja. Maar bent u eigenlijk van gene zijde? Ja, ik ben van België, vandaar ook dat bord. Maar u bent van oorsprong niet Franstalig? Nee. Ik kom uit Vlaanderen. Ver weg? Nee, uit Genk, gewoon Oh. 30 kilometer van hier. Maar ja, Genk, dat is een flinke stad. Dan is Tungelrooi is natuurlijk... Heel klein. ja, bevalt het? Ja, het is heel anders. Ja, Nou, dat was de vraag niet. Hè? De vraag was, bevalt het? het bevalt. Het is leuk Oké. in Tungelrooi. Oké. Ja. En de natuur eromheen is het allerleukste. De mensen ook wel. De meeste. Ja, want volgens mij, als je zo graag buiten bent, zoals jij, Wico, Ja.
dan is dat toch te gek dat je gewoon de ruimte hebt om je eigen... nou ja, leg even uit, Wico. Wat is precies wat? Leg even uit wat je gemaakt hebt. Ik weet het zelf niet. Nee, kom op hé. Wat is het ja, dat is toch een soort van toren waaruit je je kunt verdedigen en zo? Dan kun je gewoon op gaan staan en inzetten. Hier kun je opstaan en mensen beschieten met nugs. Deze geweren. Kijk, Dit is nog zoiets. En dan hebben we hier een heel klein hutje. oké. Dat is een echte schuilplek. Ja, En hoeveel veldslagen heb je tot nu toe geleverd? Het leukste is natuurlijk de Skelter. Daar heeft hij ook een kar voor gebouwd. meerdere. Rijdt hij mee door het dorp. Meerdere. Ja. Oké. Die staan daar. Heb je dat zelf gemaakt? Ja, Met die skateboardwieltjes eronder? ja, Dus handig ben je ook nog. ja. En van wie leer je dat? Mijn broer. Mijn broer Diede. Die maakt ook dat soort dingen. Diede. Ja. Ook een leuke naam. Dus Wico, Diede en Assen. Ase. De vader is een Fries. Oké, Zijn maar Ase, noordelijke namen. ja, noordelijk, maar Ase is toch meer ook weer Scandinavisch? Ja. Oké. Leuk. Heel leuk. Hey, en heeft u vakantie? Ja. Ja, in het dorp is het altijd vakantie. Maar u bent niet aan het werk. Nee. Nee, we hebben vakantie. Ja, lekker. Papa is aan het werk boven. Ah, die zit in zijn eigen kasteel. Thuiswerkdag, ja. Oké. Hey, en even kijken, als je 11 bent, groep 7 of 8? Nu groep 7, daar de zomervakantie gebracht. Oké, heb je er zin in? Ja, Heb je ook zin in de grote school al? Dat is ja, toch ja. wel, een Ja. beetje. ja. Oké. Hey, Wico, vertel eens even, waar komt dat nou vandaan dat jij dat zo leuk vindt om een beetje soldaten te spelen? Ja, waar komt dat vandaan, Wico? Dat ik graag bouw. En ik het leuk vind, denk ik. Dat ik het leuk vind om te bouwen en dingen te verzinnen. Oké. Ik denk Vind, dat het is. vind je het goed als ik even omloop? Dan kan ik wat dichterbij komen. Ja, Zo'n afstand. Hey, en hoe ben je nou aan die vlag gekomen? Mam. Is mam handig met naaimachine of zo? nee, volgens mij had hij hem gekocht. Ja. Nee, heb ik gemaakt. Oh, Toch gemaakt. Kijk. Dus voor zover mogelijk ondersteunt u uw zoon in zijn bouwactiviteiten. Ja, ik organiseer ook al jaren activiteiten voor kinderen. Vooral buiten. Of vertel. Ik heb met hoogbegaafde kinderen heel veel activiteiten georganiseerd in het bos en buiten. Binnen het Groene Speelpunt in Nederweer tot voor kort. En hoe bent u? En daarvoor was ik speelruimteontwerper. Oh! Nou, nu Dus wordt voor kinderen is het belangrijk dat ze gewoon ook een plek hebben waar dat kan. Dit vind ik belangrijker dan een mooie tuin. Dit is de prachtigste tuin die er is. Het is dat. Ja, Zeggen ze, hè? Toch? Het is dat. en een kind dat blij is ook leuk. Ja, Ja. daar kan niks tegenop. Nee. Hé, maar hoe bent u daar dan in ingerold in de spelenderwijze wereld ook van hoogbegaafde kinderen? Hoogbegaafde kinderen hebben die moeilijk hebben op school. En die eruit vallen. En dan ga je zoeken en leren. Eerst denk je dat het is aan school het aanbod. Maar daarnaast ontdek je dat het heel belangrijk is dat ze vrijheid hebben om dingen te ontdekken. En dat hebben we gedaan. Goh,
Dat doe ik. En daar is een opleiding voor? Nee. Het helpt als je speelruimteontwerper bent en bij iemand die een Maar mentor daar is is wel een geweest. opleiding voor, neem ik aan. Ja, nu wel, vroeger niet. Oké. Oh, wat een leuke baan. Ik dacht dat wij een leuke baan hebben, maar speelruimteontwerper, te gek. Ja, doe ik nu niet meer, maar ik speel wel nog. Kijk, dat is ook belangrijk. Ja. Ja, speelt mama Ja, een dit is beetje ook goed mee? speelruimteontwerpen. Dat Ja? is wel leuk. Ja. Oké. Kijk, nou als je dat al over je moeder zegt, dan beter compliment kun je denk ik niet krijgen van je eigen kind. Hè? Nee, ik vind dit al een compliment dat ze vrij gaan spelen. En dat ze gewoon bouwen. Ja. Ik zorg wel voor de materialen. Ja. Super cool. Hey Wico, Ja. dankjewel dat we even een kijkje mochten nemen in jouw wereld, man. Super cool. Ja. Zou iedereen moeten doen.